Autor local Liliana Erasmus, junto com o artista suíço Moritz Ebinger, a compilar informação e escrever um book titulado Antia. Um projeto que a iniciar por de artista suíço com coleção de portretos na Baudiawa. Para 8 anos acaba, Moritz Ebinger está a Aruba para compartilhar seu talento. E agora em forma de boek que contribui na educação de nos jovens. Via Fonds voor de Letteren de Hollanda, of een Nederlandse Letterenfonds, estou buscando autor para vir com boek mucha, onde é por hinka é parte de portrait, é parte ilustrativo de boek, e assim é apresentar o projeto aqui na Aruba. Então, ano largo, junto nós trabalhamos no projeto aqui. Onde começa bem com uma história que toca é diferente, parte na histórico de Antila Segunda Guerra Mundial, pero tem um formato de fantasia para muitos não, especialmente de idade de 10 anos. Eigenlijk 9 anos vai arriba, que está cai 5ª classe. Então, nós estamos fazendo dia a dia aqui, nós estamos visitando a escola de Aruba para regalar tour muito de 5ª classe na Aruba e book aqui de Antila. Entrega de boek está tomando lugar na tour e 5ª classes. O estudante na Montplaisir College recebe algum book como regalo. É bonita de book aqui para explicar, tá? Que está na 4 idiomas, na papiamento, holandês, espanhol, inglês. E está aplicável para grupo mais grande mesmo, onde é muito não que prefere ler na holandês, ou inglês, ou papiamento. Não tem a chance para ler essa história em qualquer idioma que não quer. Pero é bonita de book aqui, tá? Que tem parte na onde a ilustração foi portreta passador de texto. Então, não está obrigar para ler essa história de outro idioma, assim estimulando o uso de 4 idiomas para não poder essa com a história a seguir. É artista suíço a que impressionar com a Aruba 4 tipos de idioma te papiar. Die Viertaligheid. Also zelfs kom ik van Zwitserland. Dat is een land wat heel erg beroemd om staat om hun viertaligheid. En dat ze nooit oorlog hebben en dat het ook vanwege dit komt. Maar in de praktijk spreken de meeste Zwitsers niet 4 talen. De meeste Zwitsers spreken alleen de taal waar ze in wonen, plus 1 of 2 andere erbij. En toen ik op dat eiland kwam, viel me op dat bijna alle mensen wel viertalig zijn. Maar gelijktijdig zijn ook heel veel mensen hier, vooral kinderen, hebben het idee, ik ben op een klein eiland en ik heb het straks heel moeilijk in de wereld. En ik heb dan zoiets, ja, je bent viertalig. Eigenlijk heb je het door dat veel makkelijker. Maar ja, zij zijn zich dat niet bewust. En dat is een reden waarom ik het heb gedaan. Maar eigenlijk wilde ik gewoon een cadeau geven aan de Arubanen. Want jullie zijn altijd heel gastvrij en aardig en lief tegen mij. En af en toe wil je iets terug doen. Het boekje wordt compilado in forma único. Na een medio de communicatie is de internet our husa. Heel goed. Ook al, wij hebben ons nauwelijks gekend, want de afstand was heel erg groot. Maar het was een heel goede samenwerking. En zeker nu we hier allebei op het eiland zijn, versterkt eigenlijk die samenwerking alleen maar. En het is waarschijnlijk ook een begin van nog veel meer projecten. Want zij heeft heel veel goede ideeën. En ik ook. En er zijn heel veel mogelijkheden om nog veel meer boeken te maken, om nog veel meer dingen te maken in de kunst. En wat daaromheen. Para Notícia de Noche, Roseanne de Wever. O book Antia está na venda para todos que interessam ou quer ampliar a coleção de book no local.